burreltje blazen. Cornelia gaat met Tomke en Romke naar buurman Pieter. Die woont in een groot huis met alle pakers en beppen. Mag ik mijn burreltjeblazer metnemen? Vraagt Tomke. Dat mag wel van Cornelia. Buurman Pieter zit al in zijn rolstoel, buiten op het terras. Een eentje verder zit vrouw Terpstra te lezen. Tomke haalt zijn burreltjeblazer uit de bus. Kijk buurman, dit in mijn burreltjeblazer. Wat doet zo'n ding? Vraagt buurman. Tomke blaast een wolk burreltjes de lucht in. Het is een mirakel, lacht buurman. Mag ik ook een keer blazen? Hij blaast wel 20 burreltjes de lucht in. Tomke en Romke prikken ze stikken. Dat vind ik een mooi spultje, zei buurman. Blaas nou even, Tomke, dan prik ik ze stikken. Tomke blaast en buurman prikt. Buurman wordt een beetje moe. Wij moeten maar wat drinken hebben met een koekie erbij, zei hij. Vrouw Terpstra zit nog noffelijk te lezen. Buurman Pieter kijkt naar haar. Hij vindt haar lief. Hij kijkt naar de burreltjeblazer van Tomke. Tomke, wist jou €1 verdienen? Vraagt buurman. Jawel, wat moet ik dan doen? Buurman fluistert wat in Tomke zijn oor. Tomke begint te lachen. Vlug pakt hij zijn burreltjeblazer en sluipt heel stil naar vrouw Terpstra toe. Zij het niks deur. En dan blaast Tomke een hele prot burreltjes bij haar in de nek. Ze springt van schrik omhoog. Wat is dat voor nat goed in mijn nek, zei ze. Herstou dat ding, Tomke? Vraagt ze. Buurman Pieter wou dat. Dan krijg ik €1. Had ik het niet dacht, zei buurvrouw Terpstra. Geef mij dat potje maar, Tomke. Ik zal hem leren. Met grote stappen loopt ze naar buurman toe. En dan blaast ze wel 100 burreltjes naar hem toe. In zijn gezicht, op zijn kale hoofd, tegen zijn neus. Stop, ik zal het nooit weer doen, roept buurman. Even later zitten ze gezellig bij de tafel. En Tomke, die krijgt zijn €1. Dat heeft hij eerlijk verdiend. Klaas. Lennart het een pop. Een slappenpop van lappies. En die pop heet Klaas. Klaas is heel lienig. Hij kent de knapste kunstjes. Zie paken, zei Lennart. Klaas kan heel hoog springen. Zo hoog dat hij het plafond aanraken kan. En Lennart laat het zien. Ja hoor, daar vliegt Klaas de lucht al in. Kan Paken dat ook? Paken springt omhoog. Een heel klein eentje maar. Dat is niet zo knap. Klaas kan nog veel meer. Zie je, hij kan zijn benen als een sjaal om een nek draaien, zei Lennart. Dat kan Paken ook niet. Paken kan de knieën naar de neus toe trekken. Maar verder komt hij niet. Nou komt het mooiste kunstje, zei Lennart. Klaas kan de arms in een knoop doen. Ja hoor, de armpjes van Klaas kunnen alle kanten uitbuigen. Klaas doet de arms achter de ruglaas in een knoop. Lennart helpt Klaas er een beetje bij. Het wordt een stieve knoop. Rats! In één het Lennart het armpje van Klaas in de hand. En dat armpje zit niet meer aan Klaas vast. Lennart schrikt er zo bot van dat hij er van gulen moet.
Stil maar, zei Pake. Ik naai het ermpie wel weer vast. Met naald en draad. En dan is Klaas weer heel. En gelukkig kan Pake dat al. Water in de ogen. Tomke, Romke en Janne binnen met Cornelia bij een buitenzwembad. Ik durf wel met mijn hoofd onder water, zei Tomke. Hij doet de hand voor de ogen, buigt voorover en met het puntje van zijn neus raakt hij het water aan. Moest mij eens zien, zei Janne. Ze kniept de ogen en de mond dicht en gaat helemaal onder water. Als ze weer boven komt, loopt het water haar bij het hoofddel. Waf, waf, nou ik, waf, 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 roept Romke. Hij springt omhoog en gaat dan plons, kopje onder. Het water spat alle kanten uit. Tomke doet een paar stappen achteruit. "Nou spast mij helemaal nat, Romke," voetert hij. "Nou heb ik water in de ogen." Tomke wrieft in zijn ogen en roept lilk: "Ik wil niet meer zwemmen." "Kom er allegaar maar even uit," zei Cornelia. "Wij krijgen eerst wat drinken." Als ze de beker leeg hebben, zei ze: "En nou heb ik een verrassing." Cornelia geeft Romke een nijbaaltje. Waf, waf, waf. Voor Tomke en Janne haalt ze een klein pakje uit de tas. In het papiertje zit een duikbril. "Oh, wat mooi, roepen ze. Janne en Tomke zetten de duikbril gauw op. Nou wil Tomke wel weer zwemmen. Met een ander speulen ze een heel hut in het water. Met Romke zijn nije baal. Ze spatten en spetteren om raak. Als Tomke omvalt, gaat die koppie onder. Het water drukt uit zijn haartjes en loopt hem bij het hoofddel. Maar nou lacht Tomke erom. Hij roept: "Met de duikbril op krijg ik lekker nooit weer water in de ogen." Tomke fietst zelfs. Tomke zal naar juf Klaske. Cornelia zet hem in een zetsie. Tomke roept: "Nee, Cornelia, ik mag vandaag zelfs naar school toe fietsen." Tomke pakt zijn fietsie. Hij fietst mooi naast Cornelia. Juf Klaske staat al bij de deur. "Juf, juf," roept Tomke, "ik kan zelfs naar school toe fietsen." Tomke zet zijn fiets in het fietsenhok, naast de grote fiets van juf. Tomke speelt de hele offen in een bouwhoek en buiten deur. Hij denkt niet meer aan zijn fietsie. Daar is Cornelia alweer. "Wij moeten gauw naar huis toe," zei ze. Gauw stilt ze Tomke in het zitsie en fietst de dik uit. Ineen roept Tomke: "Ho, mijn fietsie staat nog in het fietsenhok." Cornelia keert de fiets. Ze trapt hard weerom naar school. Tomke wil zijn fietsie pakken, maar het fietsenhok is leeg. "Oh, mijn fiets is weg," gilt Tomke. "Dat is die schuld, Cornelia." "Eerst maar op naar huis," zei Cornelia. "Dan bel ik juf Klaske wel." Maar dat hoeft niet meer. Want wie staat daar bij het huis van Tomke? Juf Klaske. Zij het met 2 fietsen fietst. Met haar eigen fiets en die van Tomke. En dat is wel heel knap. Appewip. Kobus en Knilles binnen 2 kaboutertjes. Ze zitten tegaar op een wip. Wip. Knilles wipt omhoog en Kobus gaat omleeg. Wap. Nou gaat Kobus omhoog en Knilles omleeg. Dat gaat mooi. Wie komt eraan?
Het is Roel, de reus. Hoi Roel, hoi Roel, roepen Kobus en Knilles. Wist nou ook eens met ons op een wip? Dat wil Roel heel graag. Wij doen het zo, zei Knilles. Wij gaan tegaar aan de ene kant zitten. En dan aan de andere kant, Roel. De kaboutertjes zitten al. Nou, Roel nog. Ben je hem er klaar voor? Zei Roel. Ja, ja, roepen de kaboutertjes. En dan gaat Roel zitten. Hij skiet voortdurend met een vaart naar onderen toe. De kaboutertjes vliegen omhoog. Het gaat zo hard, ze kunnen de wip niet meer beethouden. Als een raket vliegen ze de lucht in. Heel hoog, nog hoger. En dan vallen ze met een boog weer naar onderen. Ze falen en falen. En falen heel zacht. Midden in het dikke bos haar van Roel. Ha, dat was mooi, Roel. Nog een keer. En zo speulen ze de hele overdag met z'n drieën. Wat een lol op een wip. Janne-Joe is kiepster. Janne-Joe en Tomke zitten in een kring. Wat wil je hem later worden? Vraagt juf Klaske. Brandweerman, juf, roept Tomke. En wat wist jou worden, Janne-Joe? Ik wil voetbalkiepster, zei Janne-Joe. Dat kan niet, zei Simon. Meisjes kunnen geen keeper worden. Jawel hoor, meisjes voetballen ook, vertelt juf. Ze worden ook kampioen, krek als Mali. Dan moeten ze wel een hele prot oefenen, zei Tomke. Ineens krijgt juf een idee. Ze neemt de kines met naar buiten en haalt 2 oranje pilonnen uit het hok. Ze zet ze een eentje uit naar de del. Ze looit ook een grote bal klaar. Kom maar, Janne-Joe, zei juf. Dat bist de kiepster vandaag. En de andere kines mogen ombeurten op het doel skoppen. Wij hebben niet een penaltystip, roept Tomke. Juf doet een paar grote stappen. Ze maakt met kriet een stip in het gras. Wie mag eerst skieten? Janne-Joe, vraagt ze. Janne-Joe kiest Tomke uit. Tomke neemt een aanloop, hij kijkt naar de kiepster en dan knalt hij de bal tussen de pilonnen. Janne-Joe ploft bovenop de bal. Alle kines mogen een paar keer op Janne-Joe skieten. Juf Klaske moet ook een keer, zei Janne-Joe. Dat kan niet, lacht juf. Ik heb hoge hakken aan en geen voetbalschoen. Haha, juf durft niet, zei Tomke. Doe dan maar, zucht juf. Ze neemt een grote aanloop op haar hoge hakken en skiert. De bal gaat ver naast het doel. 1 schoen vliegt uit, recht op een kiepster aan. Janne-Joe springt omhoog en pakt de schoen uit de lucht. De kines binnen slap van geniezen. En wat zei juf Klaske? Janne-Joe, dat bist een geweldige kiepster. Applaus voor Janne-Joe. Balen in de gang. Zien, zo goed ken ik het al. Janne-Joe gooit de bal omhoog en vangt hem weer op. Nou ik, zei Tomke. Hij gooit de bal een eentje omhoog. Lacht Janne-Joe. Dat gooit niet echt. Oh, maar dat ken ik wel, roept Tomke. Nou gooit hij de bal heel hoog. Pets! De bal komt tegen het plafond aan en stuit op de grond. Hap, doet Romke.
Hij het de bal in zijn bek opvangen. Wat knap, Romke, zei Janne-Jo. Maar Tomke is lilk. Vat, Romke, roept hij. Ik zou de bal vangen. Hij gooit de bal weer omhoog. Maar nou stuit de bal tegen de stoel aan. Hé jongens, niet in de kamer ballen. Cornelia komt de kamer in. Bal maar in de gang. Cornelia gaat bij de grote tafel zitten met een bakje koffie. Ze pakt de krant en leest. Pets, rinkel de kinkel. Cornelia vliegt overeind. Ze doet de deur van de gang open. Tomke, Janne-Jo en Romke staan in het hoekje. Ze zien naar de grond. Op de vloer luidt een grote vaas in een plasje water en in kleine stikjes. Oeps, roept Cornelia. Ik zou de bloemen in een container gooien. Ik had de vaas alvast in een gangdel zet. Maar ik wou het vergeten. Bist nou lilk? vraagt Janne-Jo. Ja, zei Cornelia, maar niet op Jim. Ik ben lilk op mijzelfs. Voor straf moet ik nou zelfs de rommel opruimen. En daarna zullen wij met een ander buiten deur ballen. Peerdrijden. Lotte is met Heid en Mim bij de supermarkt. Wat staat er nou voor de winkel? Een peerd. Niet een echt peerd, een nepper. Mag ik erop zitten? Vraagt Lotte. Het mag. Kan het peerd nou bewegen? Nee, het peerd doet niks. Er moet geld in, zei Lotte ineen. Dere. Ja, daar zit een gleuf om geld in te gooien. Mim zoekt in de beurs. Lotte krijgt €1. Heid en Mim gaan de winkel in en Lotte mag bij het peerd blijven. Ze gooit het geld erin en dan gaat het peerd op en del. Krik als draaft het. En dus blijft het op zijn plak staan. Leuk hoor. Harder, roept Lotte. Maar na een hutsie gaat het peerd heel iets stariger aan. En dan houdt het peerd er met op. Wat spietig. Daar komen Heid en Mim ook weer naar buiten. Met de bordskippen. Kom Lotte, zei Mim, wij zullen weer op huis aan. Maar wat is dat nou? Lotte staat heel stil. Ze kan hun niet meer bewegen. Ze kan ook niet meer praten. Lotte, zei Mim, doe niet zo halwies. En dan beweegt Lotte toch wat. Evies. Ze wiest naar haar mond. En dan staat ze weer stil. Oh, zei Heid ineen, ik begrijp het al. Wij moeten er eerst wat ingooien, dan doet ze het weer. Boven op een bordskippen luidt een pude drap. Dat het Lotte al lang zien. Heid duwt een droppie bij Lotte in de mond. En in één keer ze weer draven. Krikt zo hard als een peerd. Stoelendaas. Ik weet een mooi speeltje, zei Tomke. We zetten de stoelen in een kring en dan lopen we eromheen. Oké, zei Janne-Jo. Ze haalt een stoel onder de tafel weg. Zet hem hier, Medel, zei Tomke. Hij had al 2 stoelen klaarzet. Cornelia, dan moest ook meedoen. Anders kan het speeltje niet. Oh ja, zei Cornelia. Wat moet ik doen? Dan moest de muziek aanzetten. Cornelia pakt haar telefoon en zoekt een leuk muziekje op. 1, 2, los, roept Tomke. Daar gaan ze, in een optocht achternander aan. Als ze een paar rondjes lopen hebben, zei Tomke. Cornelia, de muziek moet uit. En dan gaan wij op mijn stoel zitten.
De muziek houdt op. Tomke gaat gauw zitten. Jannejoe ook. En Romke springt op een lege stoel. Nou begrijp ik het, zei Cornelia. Him doen stoelendans. Oké, wij beginnen op een nij. En ik haal een stoel uit de kring. Wie het aan ze niet op een stoel zit, is oor. Daar gaan ze weer. En nou wordt het spannend. Ze lopen een rondje, nog een rondje en nog een. Ineens stopt de muziek. Jannejoe zit als eerste op een stoel. Tomke en Romke willen op een andere stoel zitten. Maar Tomke is krek even eerder. Hij ploft op een stoeldel. Haha, dat wist al, Romke, lacht hij. Ja, Romke, kom maar bij mij staan, zei Cornelia. Woef, woef, nee, woef, woef, roept Romke. Ik ben niet hoor, woef, zie maar, hup. En hij springt bij Jannejoe op een skoot. Ze moeten er allegaar om lachen. Oké, zei Cornelia, voor deze keer bist al niet hoor, maar de andere keer wel, als er geen lege stoel meer is. En dan beginnen ze weer op een nij. Nou is Tomke te laat mee als de muziek stopt. En als ze het speeltje nog een keer doen, is Jannejoe oor. Maar Romke, die kan zo vlug op een stoel springen, hij wint het speeltje alle keren. Harddraven. Jildau wil harddraven. Met Mim. Mim, Mim, Mim moet een wedstrijd met me doen. Wie het hardste draven kan. Maar Mim zit op een tuinstoel te lezen. Nee, zei Mim, daar heb ik geen nocht aan. Ik heb het gras al maaid en de ruten hiemeld en nou ben ik moe. Draaf zelf maar een paar rondjes om het huis heen. Maar dat het Jildau al deed en daar was niks aan. Alleenig hardlopen is dom. Men moet meedoen. Toen nou, zeurt Jildau 1 keer. Mem zei niks. Zij leest in haar boek. Jildau is lilk. Zij moet ook altijd doen wat Mem wil. Maar Mem doet nooit wat Jildau wil. Met een lil gezicht stampt Jildau voort. Maar ineens komt ze weer om. Ze houdt wat voorzichtig tussen beide handen. En zo loopt ze naar Mim toe. Wat heeft nou daar? Zei Mim. Een spin, Roept Jildau. Een hele grauwe spin. Ik laat de spin nou los hoor. Mim is bang voor spin. Mim vliegt zomaar overeind. En ze zet het op een draven. Oeh, ga voort met die spin, roept Mim. Maar Jildau draaft achter Mim aan, met de spin. En zo draven ze tegaar door de tuin heen. Wel 3 rondjes om het huis. Naar de gymnastiek. Cornelia brengt Tomke naar gymnastiek. Romke is ook met. ik heb een nieuw broekie, zei Tomke. en nieuwe gymnastiekschoenen. Kom, wij beginnen zo, zei je Wiesje. Tomke gaat naar de andere kines. Je Wiesje doet de deur dicht. Cornelia gaat weer voort. Blies touw hier, Romke? Ik haal die azen weer op, zei ze. Romke loopt wat in de gang om. Ineens hoort hij muziek. Hij duwt de deur een eentje open. De kines binnen olifanten. Ze stampen en zwaaien met de slurf. Woef, woef, dat wil ik ook, Denkt Romke. maar ik heb geen gymnastiek leren. Woef. Hij ziet om hem heen. Wat hangt er aan een kapstokje? Een turnpakkie. Hij verrot 2 poortjes deuren gehad. Het turnpakkie zit op een kop. En achterstevoren. Het liek een maal. Je Wiesje het de muziek nog aan. De kines hippen nou als kikkertjes. En dan gaat de deur van een zaal open.
En daar staat Romke. Wat zie je nou er raar uit? Roept Tomke. Waf, waf, ik heb gymnastiekkleren aan. Waf, mag ik nou meedoen? Waf. Dat mag wel. Maar eerst moet het turnpakje uit. Want dat zit niet lekker. Daar is Cornelia alweer. Ze loert om het hoekje de gymzaal in. Ze ziet een prot kines. Die dansen op muziek. En Romke, die danst met. Waf.